Voor de 8e keer vindt in de evenementenhal de horeca- en foodinspiratie plaats. Speciaal voor deze beurs is aandacht voor ambacht, interactie en beleving met inbreng van lokale en regionale horecabedrijven. Een van de standhouders is Joost Truijen van de IJsselsteinse slagerij Edelbrons. Hij staat op de beursvloer met zijn eigen streekproducten. Ja, dat kan je wel zeggen, want je komt het nergens anders tegen. Niemand maakt ze zo zoals wij ze maken. Dus heel bijzonder, ja. En de ingrediënten dan, komen die ook uit deze streek? De kruiden en specerijen natuurlijk niet allemaal. Hè, want daar zijn wij als Nederland al een paar 100 jaar goed in om die in het buitenland te halen. Maar het vlees en alle hulpstoffen, komt allemaal uit de peel. Kunt u ons iets vertellen over het vlees wat u gebruikt om die mooie speciale ham te maken? Nou, ik ben sinds een jaar, 1,5 jaar, heb ik mij gekoppeld aan een varkensboer. We zijn nu een VOF. Dat wil zeggen, hij maakt precies de varkens die ik wil hebben. Smaak en kwaliteit van 50 jaar terug. En dan heb je varkens nodig die ze toen ook ongeveer hadden. Mooie, droge, fijne varkens. Wethouder Jan Lonen mocht het nieuwste product van Edelbrons aansnijden. Als een ware Bourgondier werd het vers gesneden plakje ham gewarmd op de hand om zo de ultieme smaak tot zijn recht te laten komen. We hebben een nieuwe ham ontwikkeld en die met een hele bijzondere naam, dat wil zeggen Lomo de Peel. U ziet wel, het is weer een streekproduct, maar Lomo is Spaans voor varkensrug of varkensfilet. Nou, die hebben we op een hele speciale manier weer tot een hele fijne, lekkere ham gemaakt. Naast het beursgebeuren vindt onderling veel samenwerking plaats. Horeca en producenten wisselen streekproducten uit en maken gebruik van elkaars expertise. Een prachtig concept dat veel belangstelling heeft. Nou, wij staan hier nu voor het 8e of 9e jaar. Vanaf het begin van de beurs zijn de streekproducenten uitgenodigd als standhouder. Dat zijn, wat ik al zeg, streekproducenten. Dat zijn geen koks. Ze zaten een beetje in de handen met het haar met wat kan er eigenlijk met onze producten gebeuren. En toen hebben wij gezegd als koks, nou dan slaan we de handen in één. Wij ondersteunen jullie en nou, dat gaat heel erg leuk. En dat is eigenlijk tot op de dag van vandaag een doorslaand succes. We zijn het kloppend hart van de beurs. Een aantal streekproducten van de Peel. Nou, er zijn er natuurlijk diverse. We hebben asperges, we hebben Joost Truijen, de Edelbrons met zijn magnifiek mooie hammen, droogworsten. Ja, die heeft gewoon fantastisch leuk spul. We hebben wat randleveranciers als Koppertkres met hun kruiden en hun kleine takjes, blaadjes, bloemetjes om gerechten op te leuken. We hebben Fish XL, we hebben blauwe bessen, we hebben de aardbeien van Enkevoort. We hebben, nou ja, het is een keur aan wat we eigenlijk hebben. Naast vele uren in de keuken van restaurant Abelle heeft Luc een steentje kunnen bijdragen om dit evenement tot stand te brengen. Gewoon een takenpakket en dat moet gedaan worden. Ik had daar wat tijd en wat ruimte voor, dus ik heb dat maar al te graag wederom opgepakt. Maar ik heb wel de steun gehad van de andere jongens, dus ja. Welke taken kan ik dan aan denken? Dus veelal het contact met Rinda, de beursmanager. Daarmee heb ik ook contact gehad met de streekleveranciers. Ik heb contact gehad met sponsoren. Het is verzamellijstjes met ingrediënten die besteld moeten worden bij de streekleveranciers. Nou, dat hele verhaal dat heb ik eigenlijk een beetje op mij genomen. Door de nieuwe opzet met onder andere de kookwedstrijden voor scholieren verwacht men veel van deze beurs. Nou, ik verwacht eigenlijk best wel veel van deze beurs. In ieder geval meer dan voorgaande jaren. We hadden een fantastisch mooi concept er staan. Maar naar mijn mening is daar net iets te weinig aan gesleuteld de afgelopen paar jaar. En hadden we wat stilstand. Dit jaar hebben we daar een nieuw persoon op staan op de beurs. Zij pakt het fantastisch mooi op. En er zijn ook wat nieuwe concepten op de beursvloer. Neem bijvoorbeeld waar wij naast staan de kookwedstrijden. We hebben een platform waar gesproken wordt door vooraanstaande mensen. Dat zijn allemaal hele nieuwe dingen. De website is veranderd. Er is enorm veel aan gedaan, ook via social media.
Dus ik verwacht inderdaad dat het harder gaat lopen dan de afgelopen paar jaren. En niet alleen dat er mensen komen vanuit Venray en omstreken, maar we merken ook dat vanuit Gelderland, vanuit helemaal West-Brabant, een heleboel mensen uit Duitsland, Ruhrgebied, die treffen wij op de vloer. Dus ja, de verwachtingen zijn hoog. Eve uit groep 8 was op snuffelstage en stelde bezoekers een aantal vragen. Vindt u het hier leuk op de horecabeurs? Ik vind het hartstikke leuk hier op die beurs. Ik vind het hier erg leuk eigenlijk. Ik ben hier net aangekomen en een heel fijne sfeer is het. Ik vind het hier heel gezellig. En wat vindt u nou hier zo gezellig? Al die mensen en lekkere dingen om te eten. Maar wij gaan gewoon even lekker proeven. En tot nu toe is dit het eerste hapje. Ja? En denkt u dat het lekker is? Ik denk het wel, ja. Het ziet er in ieder geval heel lekker uit. En wat vindt u nou het lekkerste wat u gegeten heeft of gedronken? Een heerlijk gehaktballetje hebben wij op. En wat vindt u hier nou zo leuk? Omdat er veel lekkers te eten en te drinken is. Wij komen hier lekker om te proeven. En er zijn heel veel stands en er zijn ook heel veel vrolijke mensen. En ik denk dat er heel veel hapjes zijn om te proeven. Dus daar genieten wij wel van. En wat heeft u nu op uw bord liggen? Nou, dat komt uit het pannenkoekenhuis en er zit een stukje vijg bij en wat geitenkaas van de bokkersprong. Dus dat allemaal bij elkaar lijkt me heel lekker. Een beetje zoet. En wat vind je nou hartstikke leuk? Nou, ik vind het leuk dat het niet zo'n grote beurs is dan in Amsterdam. Het is een stuk intiemer hier. En ja, qua sfeer vind ik het hartstikke leuk. De vakbeurs Horeca en Food Inspiratie is woensdag 22 maart nog te bezoeken van 12 tot 5 uur. Hier naast mij Ingrid Wijnhoven, een van de juryleden. No Waste. Daar ging je op letten. Lukt dat tot nu toe?